Dat, wat ik zojuist begrepen heb, en ik vind dat de studenten daarin nu ook hun rol moeten gaan opeisen. Ik denk dat de mesjes wat scherper geslepen zouden kunnen worden voor dit debat. Zometeen over een klein half uurtje gaan we uit elkaar. En ik denk dat het goed is dat je in respect met elkaar toch even wat confrontaties aangaat. Wat ik proef in enkele minuten tijd. En ik ben benieuwd welke student hier mij in opvolgt. Laten we het maar gewoon eerlijk zeggen. Dat die donderdag, Nienke en Jo, we mogen elkaar tutoyeren. Dat is leuk en dat is aardig. Dat hoort er dan bij, om dat zo te zeggen. Maar het is onvoldoende. Dat is wat hier in de lucht hangt onder de studenten. En ik denk ook dat, om dan nog even op aan te vullen. Kijk, dat is natuurlijk een besluit dat jullie nu genomen hebben voor volgend jaar. En dat is hartstikke mooi. Maar wij willen graag nu even de breedte in. Want er zijn hier partijen die eigenlijk ook allemaal mee willen doen. Dus we gaan nu eigenlijk, willen we een rondje doen om te vragen. Hoe ziet jouw ideale intro er nou uit? En die gaan we ook aan jullie stellen, die vraag. Wie wil beginnen? Hier staat er een. Ja, ik wil en die beginnen. Kijkt boos. Nou, ik ben niet boos. maar ik ben een aantal jaren ben ik introbegeleider geweest bij de TU. En wat ik ook merk aan die intro kids. Die weten gewoon niet waar ze aan toe zijn in zo'n week. Alles loopt door elkaar heen. De ene activiteit volgt de andere op. En telkens zijn ze bezig, ja, waarom doe ik dit, waarom doe ik niet? En daarom ben ik ook voor om het duidelijk op te splitsen in delen. Je doet eerst een dag, ga je de faculteit af. Dat kan bij de Fontys, dat kan op de TU. Je kunt dat prima doen. Je doet daarna een dag, doe je de instanties. Zoals net ook al gezegd is, dat het gewoon duidelijk houdt voor de aankomende studenten. En je moet ook gewoon ruim de tijd inplannen om ze de stad te laten kennen. Maar ook om de inwoners van Eindhoven, de studenten, te laten kennen. Dat ze omarmen als dat ze ook gaan merken dat Eindhoven een studentenstad is. Dat het twee kanten op werkt. Nou, dat is knalhelder. Nienke, mag ik een reactie vragen aan je? Ja. Nou, volgens mij heb ik over de structuur net wel wat gezegd. Ik zou het eigenlijk echt nog willen verbreden. Want en volgens mij zag ik dat vandaag ook in een tweetje van iemand langskomen. Het gaat natuurlijk niet alleen maar om de intro. Maar hoe zorgen we nou dat we Eindhoven Studentenstad in zijn brede zin ook met elkaar neerzetten. En ik begrijp helemaal dat er net wordt gezegd van ja, maar één dag is eigenlijk niet voldoende om echt de studentenvereniging en echt de stad te leren kennen. Ik denk eerst dat het een week ook niet voldoende is om het echt te leren kennen. Daar heb je ongeveer je hele studententijd voor nodig. En volgens mij moet je dan ook alles eruit halen wat erin zit om dat in al zijn facetten te gaan doen. Maar ik zou die discussie ook wel willen verbreden. Dus ik denk aan de ene kant zouden we moeten kijken met elkaar hoe zorgen dat we in ieder geval die ene week zo goed mogelijk met elkaar invullen. En dat meen ik echt met elkaar. Want ik zei net al van eigenlijk moeten we zorgen dat niet wij gaan bedenken wat we precies op die dagen met studenten gaan doen. Maar dat vooral jullie ook aangeven. En zeker degene die al wat langer studeren van wat is datgene in Eindhoven wat jou nou het meest getroffen heeft. En wat jij zou willen meegeven aan de nieuwe eerstejaars. Het andere is, ik denk dat dat zeker zo belangrijk is, van hoe zorgen dat we bij iedereen, ja, hoe je het wil noemen, het zaadje planten in die week, wat er allemaal te doen is in Eindhoven. En of het nou het muziekgebouw is wat hier schuin tegenover ligt, of het Parktheater, of Plaza Futura, of PSV, of de andere sportverenigingen. Hoe zorg je nou dat bij iedereen er vervolgens in die week, die maanden daarna, daadwerkelijk ook actie wordt ondernomen om daar naartoe te gaan. En dat zaadje kan je planten in die eerste week. Maar vervolgens ben ik eigenlijk ook wel benieuwd wat jullie als gedachte hebben van hoe zorg je nou dat het echt gaat leven in de stad. En dat is meer dan een eendagsnacht met elkaar doorbrengen hier in de stad. Volgens mij moeten we daar een mooie langdurige relatie met elkaar van maken. Marike? Nienke, als ik de vraag aan u terug mag stellen. Als u vanuit de ogen van een nieuwe student kijkt, hoe zal dan de ideale introductie tijd, geen week, geen dag, gewoon de periode eruit zien? Volgens mij het allerbeste is als je de eerste dag je al thuis voelt. En dat betekent dat het inderdaad klein moet zijn, dat je een aantal mensen leert kennen waar je denkt van oké, hier ga ik een nieuwe fase in mijn leven in. Kijk, de hbo-studenten zijn vaak pas 17 als ze in Eindhoven komen. Dus die moeten zich echt gewoon vanuit na hun diploma, na een mooie vakantie, zich weer gaan thuis voelen in een nieuwe omgeving. Ik denk vervolgens het gaan opbouwen dat je denkt van jongens, ik heb de beste stad gekozen om te gaan studeren. Dus er moet in die week iets worden opgebouwd dat je met elkaar denkt, ik heb een goede keuze gemaakt, ik had niet naar Tilburg moeten gaan, ik had niet naar Utrecht moeten gaan, niet naar Nijmegen moeten gaan. Maar Eindhoven is datgene wat alles biedt wat ik zou willen hebben. En dat kan zijn dat op gebied van sport, het kan zijn op gebied van cultuur, het kan zijn omdat je van een leuke studentenvereniging lid wordt. En iedereen die mij al wat langer kent, weet ik dat de studentenvereniging een zeer warm hart toedraagt.
En ik vind wel dat we ook daarin moeten kijken. Ik zei het net al, van eerstejaars is heel belangrijk om ze in ieder geval te laten kennismaken met de studentenverenigingen. Maar zeker de studenten van Fontys moeten in een tweede jaar weer de kans krijgen om lid te worden. Want dan zijn ze 18, soms gaan ze op kamers. En ik vind dat veel belangrijker nog dan alleen maar de introductieweek. Hoe zorgen dat die studenten in de eerste 4-5 jaar, en dan krijg je de microfoon weer terug, zich echt gaan nestelen in Eindhoven. Oké, okay, nou gaan we even. Maar er is toch iemand die hier ook staat te popelen, want ik krijg een por in mijn rug hier. Het was geen por in de rug, meer een vriendschappelijk tikje. Twee dingen. Allereerst een heel diplomatiek antwoord, maar geen antwoord op de vraag. Waar is de Fontys de overige 4 dagen in de week? Vervolgopmerking is dat ik het helemaal met u eens ben dat Eindhoven veel te mooi, veel te complex, veel te leuk is om in 1 week te laten zien. En wat ik niet zo goed begrijp is de neiging van al die mensen om dat allemaal maar in 1 week te willen stoppen. Dat lukt niet. Wat lukt is om in 1 week een podium te bieden aan mensen of aan andere dingen die dat wel kunnen. Instituten die dat wel kunnen. En dat begint of eindigt niet met het laten zien van het Parktheater of het Philipsstadion. Dat begint met het laten zien van groepen mensen in Eindhoven die er het allerbeste van maken. Namelijk de verenigingen. Laat de verenigingen zien in die introweek. Laat de studentenwoningcorporaties zien in die week. Faciliteer dat mensen in Eindhoven gaan wonen. Want pas als ze in Eindhoven wonen, dan gaan ze zien wat Eindhoven te bieden heeft. En dan gaan ze iets bijdragen aan wat Eindhoven te bieden heeft. Het is zo zonde dat al die mensen, dat zijn de toplaag van de samenleving als het gaat om intelligentie, dat die om 5:30 s'avonds in de trein stappen en die nemen hun intelligentie en hun initiatieven, die nemen ze mee naar huis. Die nemen hun portemonnee mee naar huis. Dat is zo zonde. Als we ervoor kunnen zorgen dat die mensen worden gebonden aan Eindhoven, dat ze hier blijven met alles wat ze voor Eindhoven kunnen brengen, dan zijn we een stuk verder. En als er 1 ding is dat ervoor kan zorgen dat mensen in Eindhoven blijven en er het allerbeste van maken, dan zijn dat de verenigingen. Ga ik hier een keer de vraag stellen. Hoe ziet jouw ideale introductietijd eruit? En ze droomt al volgens mij. Ja, ik zie de droom in je ogen. Er ontstaat hier een beweging volgens mij vanavond. Een studentenbeweging waar de bestuurders best rekening mee zullen moeten gaan houden. Toch? Ik denk het wel. Nou, wat mijn ideale intro zou zijn, denk ik, is... Wat ik heel leuk zou vinden als iedere dag bijvoorbeeld iedere instantie zijn eigen ding doet. En dat je toch in een week lang bijvoorbeeld 5 dagen lang elkaar iedere keer een moment tegenkomt. En dan is dat in een sporttoernooi, dan is dat op een feest. Maar dat die Fontys studenten, TU studenten en de Design Academy studenten elkaar regelmatig tegenkomen in 1 week. Want dat zijn allemaal verschillende soorten studenten. Vaak worden HBO studenten heel anders gezien dan universitaire studenten. Vaak omdat ze ook naar huis gaan. En ik denk dat ze ook absoluut iets van elkaar kunnen leren. En als ze elkaar vaker tegenkomen, dat je dan ook meer een samenhangende groep creëert. Meer structuur ook bedoel je? Nou, ik weet niet of ik dat echt met structuur bedoel, maar ik bedoel, want ja, de structuur waar nu al voortgeborduurd is en wat mogelijk is of niet mogelijk is, dat zou ik graag even laten varen. En we hoeven nu niet in praktische dingen te bedenken, nee. Maar meer gewoon van, ja, is het niet leuk als ze elkaar elke dag gewoon een keer zien in wat voor setting dat dan ook is? Nou, hier staat een raadslid naast me. Ik wil je vragen om je even voor te stellen. Ja. En ook meteen om een reactie te vragen op het laatste wat hier gezegd wordt. Dat is goed, ja. Mijn naam is Hafid Boutaib. Ik ben raadslid voor de Partij van de Arbeid hier in Eindhoven. En ja, goed, ik wil er wel op reageren. Mag ik ook even iets anders zeggen? Kijk, als het gaat om mensen binden aan deze stad, dan betekent het ook dat je mensen bindt als gevolg van een bepaalde uitstraling die je hebt als stad. Ik heb het er net ook even over gehad met deze mensen hier aan deze tafel. Eindhoven is geen Tilburg, is ook geen Utrecht, is ook geen Amsterdam. Eindhoven is een nieuwe stad. Ik woon hier al 32 jaar. En pas sinds dat ik raadslid ben, heb ik Eindhoven op een andere manier leren kennen. Want ik krijg iedere dag minstens 4 uitnodigingen. En dat betekent, en wethouder Brink heeft zojuist ook al gezegd, dat betekent dat er ongelooflijk veel gebeurt in deze stad. Maar dat maakt niet iedereen mee, want niet iedereen wordt uitgenodigd. Maar op het moment dat je raadslid wordt, dan krijg je van alle kanten uitnodigingen. En meneer Brink zei het net ook al, als het gaat om de podia die hier worden opgebouwd en afgebouwd. Ik denk iedere week wel 1. Echt iedere week. En Staf de Pla zei het ook al, het is ongelooflijk. Het is gewoon big business hier in Eindhoven. En dan zet je toch een podium een hele week neer tijdens de week van de introductie. Jawel, maar dat is niet mijn punt. Mijn punt ja, maar is, mijn punt wel. Mijn punt is dat we hebben het hier over een intro. Echter, een intro is een momentopname. Terwijl hetgeen je eigenlijk wil bereiken met studenten, of in ieder geval met nieuwkomers hier wat betreft deze stad, is dat ze gaandeweg hun opleiding Eindhoven leren kennen. En dat wij als Eindhoven...
in staat zijn om datgene wat wij te bieden hebben ook echt aan de man weten te brengen. Ik durf te zeggen dat we dat tot nu toe onvoldoende kunnen. Marty, het klopt ook. Ik ben hier, rechts. Het klopt ook. Het klopt helemaal wat u zegt. En dat hebben we bij het vorige debat eigenlijk ook uitgebreid besproken. Dat er gewoon gedurende die periode veel meer moet gebeuren. Alleen de introperiode is wel de start. En daar willen we eigenlijk nu toch op focussen. Om te kijken welk verschil kunnen we daar maken. En ik ga even de boeman spelen. Ik ga weer terug naar de vraag die ik eigenlijk gesteld heb. Hoe ziet die ideale intro eruit? Want we willen eigenlijk meer concrete ideeën hebben. Ja, in plaats van doelen en dergelijke. Er staat een jonge man in een mooi grijs pak en die heet Stijn. En die zal ik eens even bevragen daarover. En doe dat niet af met twee zinnen. Nou, ik had net met dit geachte raadslid werd mij de vraag gesteld van ja, wat is nou de meerwaarde waarom wij samen met de TU en de Fontys die intro zouden moeten gaan organiseren. En zo gaandeweg raakten we aan de praat en kwamen eigenlijk al snel tot de conclusie. Anders heb ik hem dat proberen uit te leggen, zoals ik dat in ieder geval zie. Dat het voordeel van kan zijn als wij dat dus samen, dus met de Fontys en de TU gaan organiseren, is dat we daar gewoon een stukje schaalvergroting in mogen mee kunnen behalen. En dat wij met dat stukje schaalvergroting kunnen zorgen dat wij het concept intro Eindhoven kunnen neerzetten. En dat een algemeen begrip wordt bijvoorbeeld ook een handelsmerk zou kunnen zijn van de stad Eindhoven. Nou, dat is natuurlijk kaasje als je dit hoort. Dit is bijna de definitie van een nieuw concept. Maar zou je daar ook je schouders onder willen? Wie zet daar zijn schouders onder? Nou, dat is inderdaad de vraag. En ik denk dat dat ook een belangrijk moment is dat waarom wij hier samen zijn. Dat het ook de vraag moet zijn van ja, wie gaat hier allemaal zijn schouders onder zetten? En ik denk dat daar alleen de toezegging om dat op een donderdag gezamenlijk te doen met in ieder geval de gemeente, want die is inmiddels ook al redelijk zijn commitment gegeven, neem ik aan. Nou, en de Fontys en de TU. Dat in ieder geval het eerste uitgangspunt mag zijn om dat samen te gaan doen. Ik denk alleen dat die ene donderdag daar niet voldoende is. Heb je het idee dat het is op gang gekomen? Dat blijkt vanavond. Dat is een voortvloeisel uit de vorige debat. Is blijkbaar met elkaar besloten dat de donderdag al een dag is die vaststaat. Ik proef nu ook bij jou dat je daar niet tevreden over bent. En dat jij voor die andere dagen ook een concrete invulling wil maken met het concept eronder. Langs de andere kant is hier al 3-4 keer voorbij gekomen dat er een verschil gemaakt moet worden tussen, laten we even zeggen, studie en stad. Dat zijn twee thema's. Kan dat goed samen? Moet dat gescheiden worden? Nou, ik denk dat het absoluut samen kan. Maar er zijn een heel aantal facetten van die je tegenkomt in een normale introweek. Ik heb er inmiddels een aantal mogen meemaken. Ik denk dat een belangrijk moment is, ja, eten moet je toch. Doe dat eten dan bijvoorbeeld geïntegreerd tussen. Je hebt het niet over drinken, begrijp ik. Nee, eten. Nou, ik heb het aan het moment wat eraan vooraf gaat. Dus dat eten tussen bijvoorbeeld een uur of 6-7. Dat je bijvoorbeeld dat zou kunnen samenvoegen. Dat de studenten daar op één plek komen. Bijvoorbeeld op het Stadhuisplein of waar het dan ook is. Waar dat er mogen zijn. Maar dat je dat bijvoorbeeld, dat soort simpele zaken aanpakt. Omdat daar dat grote verstijn neer te mogen gaan zetten. Waar daarna afsluitend natuurlijk met elkaar een biertje gedronken mag worden voor een mooi feest. Maar ik denk voornamelijk dus, en terugkomend op de vraag die net gesteld werd. Wij zijn als Eindhoven innovatief, we zijn Brainport, denk ik, het belangrijkste, makkelijkste begrip om alles te omvatten hier. En wij zijn anders dan de traditionele studentensteden waar we geveltrapjes kennen, waar we de echte corpora kennen die het traditionele studentenleven neerzet. En dat moeten wij niet proberen af te keren of te kopiëren. Maar het belangrijkste denk ik dat is wat wij moeten doen is in ieder geval wel dat begrip, dat overkoepelende begrip, bijvoorbeeld een tikweek, een uitweek, dat soort thema's die we kennen vanuit andere steden, dat we dat in ieder geval met elkaar kunnen gaan kopiëren en dat we dat met elkaar neerzetten, zodat ook Eindhoven als studentenstad op die manier bekend staat. En daar een goed label aan hangen, zodat de bevolking ook mee kan doen. Precies, en nou, goed, en inderdaad, dat is de makkelijkste manier om, net zoals een hoop mensen naar Glow komen kijken, naar wat voor evenement dan ook. Dan komen ze naar de introductieweek kijken, precies, om dat er voldoende te doen. Omdat dat gewoon een mooi feest is en omdat misschien daar Guus Meeuwis optreedt op het Stadhuisplein, of dat daar, bijvoorbeeld, ik noem maar het voorbeeld van de opening volgens mij van het Lustrum van de TU, als ik het goed zeg, dat Ilse de Lange hier op de markt stond op te treden.
Ik heb het vanaf bovenaf kunnen kaderslaan. En ik heb daar gezien dat daar het aantal studenten, tot mijn spijt denk ik, ongeveer 5 à 10% maximaal is geweest. Maar daar de inwoner van de stad wel naartoe is gekomen. En ik denk dat bijvoorbeeld in intro dat je daar ook daarvan gebruik zou kunnen maken. Dankjewel. Stijn, het raadslid nog even. Ja, kijk, waar mij het om gaat is dat we instrumenten en doelen goed uit elkaar weten te halen. Zijn we het erover eens dat een intro een instrument is? En dat het doel is dat we die studenten zoveel mogelijk willen binden aan deze stad. Ik denk dat het daarover gaat. Ja, dat doel hebben we gesteld. Ja, ja. En dan denk ik dat als je de intro zo benadert als het moment waarop je kennis kunt maken met Eindhoven. Ik heb Eindhoven leren kennen op een manier dat je daar geruime tijd voor moet nemen. En dat gaat echt niet in één dag lukken. Nou, en ik hoorde al een aantal mensen meerdere dagen opperen. Dus ik denk dat er wel serieus genomen mag worden. Ja. Oké, om even op het gezamenlijke aspect door te gaan. Kijk, Stijn, je noemt inderdaad een goed idee, denk ik. Je kan bij wijze van elke dag samen eten met alle nieuwe studenten hier in de stad. Je kan in het PSV-stadion, voortaan dat Guus niet op Fontesterrein staat, maar in het PSV-stadion met alle nieuwe studenten. Zijn er meer van dat soort ideeën? Even stopt. Ik bedenk het me net ineens hoor, en het is maar heel kort. Maar het is bijvoorbeeld, het kan ook heel leuk zijn om groepjes, want er worden altijd groepen samengesteld van, hoeveel is het, 10 studenten of zo. Waarom mengen we die niet gewoon? Fontys en TU-studenten in één groepje, 50-50. Nou, ik hoor hier de wethouder ja zeggen. Kunt u dat toelichten, nou, kijk, meneer Henk? Nee, ja. En design kennen natuurlijk, hè? Want die horen er ook bij. Ja, nee, maar kijk, daar gaat het om, hè? Want wat u zei, en ik vind dat je eigenlijk de naam even onder je quote moet zetten. Want daar heb je misschien een jaar voor nodig, hè? Om echt te laten zien, u bent welkom in Eindhoven en dit zijn wij voor jullie. Maar je hebt ook KNK-evenementen, dat is kort en krachtig. En als een student die komt, wil hij kort en krachtig eventjes de stad geïntroduceerd zien. Nou, dat willen we graag. En dat kun je in de dag doen, op een donderdagavond of op een hele donderdag. En dan moet je programma op, dat is weer structureren, hè? Dan moet je programma op afstellen. Afstemmen. Maar je kunt, je kunt ook een. Die donderdag is nu al klaar hoor. Ik bedoel, okay, daar moeten we niet over aan de gang blijven, want we willen meer. Oké, want hij wordt vrijdags, toch schoongespoten, dat plein. Ja, maar dus je snapt wat ik bedoel. We hebben dat zeker voor de pauze besproken. Die donderdag is nu al klaar. Graag. Maar dan heb je ook de rest van het jaar. Hè? Hoe kun je dan de studenten betrekken bij. Want daar gaat het in feite om. Hoe kun je als stad die studenten tonen dat ze welkom zijn? En ik vind het ook erg belangrijk, als je hier studeert, hè, dat je ook perspectief ziet in deze stad. Hè, dat je hier graag, als je de studie afmaakt, dat je ziet, potverdorie, wat een bedrijfsleven hier. Daar zou ik ook graag willen blijven en werken. Dat zei jij ook net. Nou, daar gaat het ook om. En dan willen wij ook graag een stad, dat wij studenten trekken, heel erg gastvrij zijn voor de studenten, maar ze ook houden als ze afgestudeerd zijn. Dus wat mij betreft, een kort en krachtige introductie. Dat kunnen we heel goed organiseren. Dat kun je in een week doen. En wat vind je dan van het voorstel wat hier nou een paar keer geklonken heeft? Ja? Een studiedeel en een stadsdeel. En zou jij daarachter willen gaan staan met je hele organisatie en mogelijk met een budget? Ik zeg, als ik iets doe, dan wil ik het goed doen. En niet voor, maar we hebben een raadslid die gaat ook over de begroting, dus daar kunnen we het over hebben. Hè? Dat doen jullie morgenochtend maar, nee, onder elkaar. Daar sta ik achter. Het gaat meer over grosso modo. En daar sta ik helemaal achter. Sta je achter een eventuele splitsing, komen we dan niet stap voor stap verder, dat je de instituten de gelegenheid geeft om dat deel te doen, kwalitatief. Ja, dat ga ik in je overnemen. Ze hebben al, zeg ik oneerbiedig, sir, maar u weet wat ik bedoel, ze hebben die donderdag al gegeven. Maar als je de andere dagen aan de stad besteedt, wil jij daar ook een duit in het zakje doen? Letterlijk of figuurlijk. Wil je daarin meedenken? Wil je daar iets voor instellen? Kunnen die studenten hun gram kwijt, hun gevoel? Nou, we kennen elkaar een beetje. En ik wil meedenken. Ik wil wat mij betreft morgen aan tafel gaan zitten. Maar ik ben ook soms beperkt in datgene wat ik kan doen. Hè? Want daarbij je, maar je gaat toch niet zeggen, ik ben maar wethouder. Hè? Want, nee, ik ben wethouder. Lieve heren, we zaken wel een klein beetje in de details. En laten we het even op de intentie houden. Zal ik het even op de niet over houden? Geldzaken, dat komt later. Ik wil graag aan tafel met mensen waar ik wat mee kan bereiken. En waarvan wij zeggen, that's it. Hè? Daar gaan we voor.
Maar dan moet je wel een programma hebben. En niet om de hete brei heen draaien. Nee, als het moment daar is dat je zegt, ja, maar ik heb geen geld. Ja, oké, dan had je dat eerder moeten zeggen. Nee, dat... Nou, dat wil ik graag. Helder. Voordat ik... Ik wil... Want aanvullend hierop namelijk. Want we hebben zoiets als city marketing. Ja, oké. Want ik had daar nog niet zo gauw aan gedacht, maar dit past daar precies in. En is ook nog concreet, is ook nog uit te leggen aan de mensen in de stad. Ja. Is Peter Kent die aanwezig, of niet? Nee, die is in het stadion, denk ik. Die is aan het overwerken. Ik wil hier nog even iemand het woord geven. Ja, ik vind het initiatief wat er genomen is, zeg maar, bij de Dutch Design Week, hè, dat die auto's rondrijden met allemaal kunstwerpen erop, dat zouden we, vind ik, ook mooi kunnen uitrollen voor de studenten. Dus de student hoeft niet altijd lopend of met de fiets, die mag ook wel een keer gepamperd worden. En dan zou je de instanties die als een icoon voor de stad zouden kunnen gelden, hè, dus de studentenvereniging, de corporaties, de plek, zeg maar, Piet Hein Eek, het Evelo Won, et cetera. Die zouden allemaal op de auto gesymboliseerd kunnen worden. En dan zouden studenten dan gratis, zeg maar, vervoerd kunnen worden naar die evenementen. En dan heb je meteen ook dat de stad zichtbaar vol met studenten is. Het gaat wel om 3000 studenten, denk ik. Nee, maar dat is goed. Ik hou van concrete ideeën. Nog meer concrete ideeën. Die we gezamenlijk, waar studenten gezamenlijk aan kunnen deelnemen. Van de verschillende instellingen. Nee? Creativiteit is in de schoenen gezakt, geloof ik. Ik ben eigenlijk vooral geïnteresseerd in jullie ideeën, als ik heel eerlijk ben. Ja. Maar ik wil wel ook aangeven, want ik meen serieus, hè, de intro, en we gaan het niet meer hebben over de donderdag, want die is gewoon geregeld. Maar die moet leiden dat we eigenlijk een heel jaarprogramma met elkaar hebben, waardoor en de stad en de studenten veel meer met elkaar doen en zichtbaar zijn. En ik zag jou, ik dacht onmiddellijk weer terug aan die waanzinnige Serious Request dag. Oh ja, er was iets aan vooraf gegaan, maar daarna was het een waanzinnige dag geworden. En volgens mij kunnen we als we elkaar... Het was een week. Ja, weet je, het ging zo snel, het leek wel een dag. Maar volgens mij kunnen we heel veel meer met elkaar als we elkaar maar weten te vinden. En dat hoeft niet alleen op een regenachtige dag zoals vandaag. Maar dat we dat tot een continu programma maken. En dat zou kunnen zijn, volgend jaar is de marathon weer hier in Eindhoven. Dan is de Sporthogeschool van Fontes, komt september 2012 naar hier met 1500 nieuwe studenten uit Sittard en Tilburg. Dat is volgens mij ook het moment om te zorgen, kunnen we daar niet een soort sportweek, sportfestijn met alle studenten in de stad omheen maken? Nou, daar zijn... begreep ik net uit zeer betrouwbare bronnen al eerste gesprekken over gevoerd. Klo werd net al genoemd. Ik denk, als je nou iets hebt over design en technology, is dat een van de mooiste evenementen van heel Nederland, zelfs internationaal. Hoe kunnen we dat veel meer tot een studentenfeest maken? En toch even als laatste, jouw opmerking is mij uit het hart gegrepen, los van de studentenverenigingen. Maar ik zou het heel mooi vinden als veel meer studenten op kamers komen hier. Want dat is uiteindelijk de echte manier, A, om zelf een hele hoop andere dingen te leren. Maar ook om te zorgen dat je echt verankert in de stad. En als ik heel eerlijk ben, het aanbod mag altijd meer. Maar is niet eens het grootste probleem. Maar hoe kunnen we nou met elkaar zorgen dat er een klimaat hier ontstaat. Waardoor het heel normaal is als je hier gaat studeren als eerste of als tweedejaars. Om te gaan, volgens mij word je nu gesouffleerd wat je moet zeggen. Maar hoe kunnen we zorgen dat iedereen hier eigenlijk gewoon op kamers gaat. Want volgens mij is dat de allerbeste manier om de binnenstad te laten leven. Daar komt nu het antwoord op. Hier komt het antwoord op. Even over op kamers gaan wonen. Uit eigen ervaring merk ik vaak dat tijdens de intro de studenten het heel eng vinden om op kamers te gaan wonen. Ik denk dat de belangrijkste vraag is die wij onszelf moeten stellen. Hoe gaan we ervoor zorgen dat de student zich op zijn of haar gemak voelt in Eindhoven? Dus inderdaad de studentenvereniging. Laat de studenten elkaar kennen. Laat ze op kamers wonen en de stad leren ze vanzelf al kennen. Wil je nog aanvullen, Michiel? Niet alleen de studentengezelligheidsverenigingen, hè, want er zijn ook studentencultuurverenigingen, studentensportverenigingen. En heel vaak wordt de neiging in zo'n gesprek gefocust op studentengezelligheidsverenigingen. Maar die andere verenigingen zijn er natuurlijk ook en die zijn net zo belangrijk. Dus laten we die ook niet vergeten. En dan had ik net nog iets, dan weet ik het niet meer. Ja, op het gevaar af het nog maar een keer te zeggen. Maar aan spoorstudenten hebben we niets. We hebben niets aan mensen die aan het einde van de dag weer naar huis gaan. We hebben iets aan mensen die hier blijven. En... nou is mijn punt even kwijt. Jullie wisten het. Jullie hadden het net ook over de evenementen die in de loop van het jaar georganiseerd worden. En hoe we dan studenten inderdaad in Eindhoven nog steeds
iets kunnen bieden. Maar die evenementen worden nu al georganiseerd. Alle verenigingen hebben hun eigen sportverenigingen. Bijvoorbeeld Haira. Dus de volleybalvereniging, die organiseren een hartstikke groot volleybaltoernooi. Onze vereniging zelf heeft afgelopen juni het heel Stadhuisplein volgekregen met een dancefeest, met Club 040. Zo heeft bijvoorbeeld die Spaanse, het werd net al, de Tuna's. Nou, dat soort dingen, die zijn er allemaal al. Maar niemand heeft het vanavond nog gezegd. Misschien is het wel allemaal niet zo duidelijk dat die dingen er allemaal zijn. Ja, wie weet. Jij punt weer gewonnen. Dus, en toch is het niet zo. Dat. Nou, dat is ook een kwestie. Maar mag ik me even vasthouden? Ja, natuurlijk. Ja. Dat is een heel goed punt, hè? Want dat is communicatie. Ik vind Student is ook een brand, hè, voor Eindhoven. Want we krijgen straks city marketing. Nou, dat zegt het al, marketing. Dus je kunt je stad ook verkopen als studentenstad. Daar moet je over nadenken. Want het feit dat wij een beetje staan te kijken, als jij een moeilijke naam opnoemt van evenementen die hier geweest zijn. De meesten weten dat helemaal niet. Hoe kan dat nou? Hoe kan dat? Al die studenten die studeren hier. En wat kunnen we daar nou in de introductie aan doen? Oh, ik heb wat te veel gezegd, maar... nee, maar bij wijze van spreken. Hè? Dus daar moeten we over nadenken. Hoe krijg je ze dan wel naar die stad toe? Ja. Maar Henk, hoe kunnen we daar in de introductieperiode... Hoe kunnen we daar iets aan doen? Ja. In die periode? Wat zeg je? Ik verstaan hoe kunnen we in de introductieperiode daar iets aan doen? Ja, dan moet je... programmatisch moet je daar... dan moet je een onderdeel maken van het programma. Kijk, als jij een donderdag op dat Stadhuisplein iets doet, dan snel gecommuniceerd, hè, onder al die mensen. Op de donderdag, ja. Ja, dat zei ik toch, want... op de donderdag, nee, ik noem maar wat. Maar het mag van mij ook dinsdag. Doen de woensdag, noemen we een keer, ja. Bijvoorbeeld, dan snel gecommuniceerd. Iedereen weet, op dat plekje is er wat te doen. Maar we hebben heel veel te doen hier in deze stad. Hoe communiceer je dat nou naar al die studenten toe? Nou, dat vind ik ook een rol. Nee, dat vind ik ook een rol van city marketing, maar ook een rol van de instellingen zelf. En dat is het overleg, het goed overleg wat je met elkaar moet hebben. Van hoe kan ik dan die stad verkopen aan de studenten. Maar hoe kunnen wij ook gastvrij zijn als stad? En dat wil ik graag. Dankjewel, Henk. Dan proef ik toch hier aan mijn rechterzijde, Joep. Toen we een kopje koffie stonden te drinken, toen heb je iets gezegd over... Ja, jullie praten over de introductieweek en daar sta je ook achter, dat weet ik toevallig, dat je daar van harte achter staat. Maar je hebt ook iets gezegd over het breder trekken. Misschien is dat toch wel even relevant. Ja, ik zal het niet al te breed trekken, maar ik denk dat inderdaad, je hebt meer. Je hebt een hele studententijd, dat geldt voor Fonte studenten en TU studenten. Dus je kunt ook nog andere activiteiten in de loop van een jaar gaan organiseren. Heel veel mensen hier kennen het idee van de dag van de student. Maar ik wil het nog iets breder trekken, want... count your blessings, zou ik willen zeggen, als studentenstad. Want we hebben hier een bestuurder van de TU, een bestuurder van Fontys, een wethouder, voorzitter van de projectgroep Studentenstad. Heel veel studenten met ideeën. We hebben iemand van de gemeenteraad. We hebben een paar weken geleden een hele goede discussie gehad met de gemeenteraad. En ik herinner me dat de laatste sheet van onze bestuurder Jo van Ham, die daar op het scherm verscheen, dat was... Beschouw dit hele aspect Eindhoven studentenstad en studenten niet als een kostenpost, maar als een investering. Want het gaat erom dat we uiteindelijk als met alle partijen in de stad, de studenten, de verenigingen, de instellingen, de gemeenten, de bedrijven, allemaal onder één grote paraplu letterlijk en figuurlijk schuil gaan. En die heeft met Brainport te maken. En ik denk dat we dus allemaal uit zullen komen als het gaat om de introductie nu. En of dat breder te trekken, maar count your blessings nogmaals. En ik denk dat het plaats heel belangrijk is. Zie het als een investering en niet als een kostenpost. En dat is ook natuurlijk richting politiek een belangrijk verhaal. Dus dat is misschien iets te breed, Marty, dan jij wilde. Maar. Nee, natuurlijk. Iedereen heeft hier recht van spreken. En je bent niet de enige die lang van stof is. En dat bedoel ik aardig. Dat bedoel ik aardig, Joep. Dat meen ik. Ik denk toch dat het nu tijd is dat we binnen enkele minuten stoppen met dit debat. Ik ga niet samenvatten wat hier allemaal gezegd is. Toch een paar korte zinnen. Dat is dat in willekeurige volgorde bestuurders proberen samen te gaan werken. Dat is een stap. En de studenten vinden dat zij de bestuurders gevonden hebben aan de hand of laten we zeggen als gevolg van het debat. Maar ze vragen zich ook af of de bestuurders hun zullen vinden.
En verder wil ik dan uit... Wat zegt u? Nee. Nee. Dat is geen vraag. Het is een uitnodiging, ja. En er is een lichte revolte onder de studenten. Ik ben blij dat ze de deur plat lopen bij ons. Ja. Ja, dus die studenten lopen aan de vereniging, lopen bij ons de deur plat. En ik vind bijvoorbeeld zo'n dag in de stad, laat de studenten zelf dat programma vullen. Vooral niet die bestuurders. Nou, de krantenkop is klaar. We zullen dit tapen en op de volgende... Het volgende openluchtdebat, dan ben je de eerste die in de terugblik naar voren komt. Zijn er nog studenten? Want daar zou ik toch met welnemer Marieke mee willen besluiten. We maken een kort rondje langs een paar studenten. En ik wil nog één laatste vraag droppen. Wie moet hier nu mee verder gaan? Nou, dan gaan we dan toch aan de studenten vragen. En hier staat er volgens mij één. Met behoorlijk ik waarschuwde alleen maar. Wat was de vraag? Wie moet dit nu gaan oppakken? En wat is je antwoord? Nou, ik heb daar wel een heldere mening over. Ik ben van mening, de instellingen en alle andere organisaties die op dit moment de intro organiseren, die hebben gewoon een eisenpakket. En het eisenpakket is solide, dat is gevormd over de jaren. En dit het thema waar we nu over hebben, dat staat qua abstractieniveau, staat dat gewoon een niveau hoger. Het gaat over iets groters. En op dat gebied denk ik dat er bestuurlijk overleg moet plaatsvinden. Maar dat bestuurlijk overleg, daar moeten de studenten moeten daar op gelijk niveau met de bestuurders kunnen overleggen. Wat moet erin zitten? Wat moet eruit zijn? Wat voor een loopbaanperspectieven moeten naar voren komen? Bijvoorbeeld tijdens zo'n week, maand, jaar en dat soort dingen. Maar het gaat erom dat je op een gelijk niveau met elkaar kunt discussiëren. Wat gaan we doen? Oké, jij hebt daar een duidelijke uitspraak over gedaan zojuist. Nienke, mag ik jou dat nog even vind aangeven? Het is een voorwaarde. In feite, een gelijkwaardig niveau is altijd zo. En ik zat net te denken, het liefst zou ik dat we met een team van studenten en de betrokken bestuurders, want dat werkt dan toch het snelste, gewoon met elkaar om tafel en zeggen, oké, wat gaan we nou doen? En het liefst gewoon volgende week al, want we moeten niet te lang wachten, want het is zomaar opeens augustus geworden. Nou, is jullie dat wat waard, studenten, deze uitspraak? Hier wil ook nog wel een student nog even reageren, toch? Ja, ik heb alles gemist vandaag, dus als ik dingen zeg die al gezegd zijn, dan moet je me vooral niet te gek aankijken. Op de vraag wie moet dan het voortouw gaan nemen? Ja, ik zou zeggen de gemeente. Alleen, ik moet heel eerlijk zijn dat ik denk dat misschien de student het best kan beginnen, omdat zij het meest proactief in deze stellingneming is, denk ik. Maar misschien dan hand in hand, gemeente en de student. Waarom de gemeente? Omdat ik denk dat uiteindelijk de gemeente als koepel moet gaan dienen, boven, samen met de TU en de Fontes en welke instelling dan ook, die de intro gezamenlijk zal gaan maken. Dus ik denk dat het misschien zelfs bij City Dynamiek, net zoals Park Hilaria en Varia en andere evenementen, misschien moeten we daar een begin gaan maken. En dan zouden de instellingen zorgen voor het eigen programma, het studieprogramma en alles daaromheen. En die twee samen als het ware, het stadsgedeelte en het studiegedeelte, zou dan een introductie vormen? Ja, twee gedeeltes. Een gezamenlijk gedeelte en een gedeelte voor de aparte instellingen. Ja, hier nog even van deze kant. Ik wil daar wel iets over zeggen. Ik vind namelijk niet dat de gemeente het moet organiseren, de leiding moet nemen en het moet financieren. Het laatste mag een forse bijdrage van de gemeente komen. Ik zou het zelf graag dat de studenten heel veel zelf aan de hand nemen, gezamenlijk met de bestuurders. En ik zou vooral willen dat de gemeente zich als gastheer voelt van deze studenten. Maar ik zou het niet willen laten organiseren. Dat doen we wel zelf. Maar absoluut, dat zeg ik ook niet. De organisatie moet vooral zeker bij de student liggen, want dat... Oké, dat is... Het voortouw. Ja, laten we het faciliteren dan noemen. Misschien is dat een betere manier om het even samen te vatten. Ja, nog even het woord aan Veerle. Nou, we hebben hier nu een hele groep... En dat is echt de laatste ronde. Het woord is aan de studenten op dit moment. We hebben hier nu een grote groep betrokken studenten staan ook. Studenten hebben dit debat ook georganiseerd in navolging van het eerste openluchtdebat. Tussen deze twee debatten zijn er bij de onderwijsinstellingen al besluiten genomen over een eventuele gezamenlijke intro. Nou ben ik wel heel erg benieuwd. En ik hoop ook heel erg dat in de toekomst de studenten die nu dit initiatief hebben getoond voor vanavond, dat die ook duidelijk betrokken worden in
komende besluitvormingen. Want dat is in dit geval absoluut niet geweest. Want het is inmiddels wel toegezegd, maar je bedoelt daadwerkelijk. En dus niet alleen luisteren naar wat studenten op zo'n avond als deze zeggen, maar inderdaad ook wat al een paar keer is genoemd, ga dan op een gelijk niveau in een rustigere setting met betrokken studenten in gesprek. Want die zijn er genoeg. Eindhoven is rijk aan betrokken studenten. Maar vindt ze dan ook? Want die studenten vinden u wel. Zorg ook dat dat terugkomt. Maar jullie kloppen op de deur, want dat is afgesproken. Wethouder, ik hoorde zojuist iemand die zei, die wethouder is een aardige vent. Ik weet niet of je eens naar beneden kunt gaan hoe hier een wethouder staat. En zij voelen zich verbonden met jou, een paar. En eentje van ons zei, vraag eens of die met ons een keer een dagje meeloopt. Een collegezaal, ergens wat happer uit de muur. Een feestje. Heb jij eens een dag over om met een student of vijf eens ondergedompeld te raken? En wat zeg je? Of drie een dagen. Dagdeel. En gewoon eens met een paar mooie, leuke kerels en mooie vrouwen, leuke vrouwen, verstandige vrouwen op stap te gaan en je eens onder te laten dompelen. Wil je daar ja op zeggen? Nou, ik ben... Zou je daar ik ga altijd een beetje oppassen als iemand zegt, god, wat een aardige vent. Nou, in ieder geval, dank je wel. Maar nou, die uitnodiging staat, doe ik gewoon. En, dat mogen ook twee dagen zijn hoor, maar dan, nou, dat is niet, dan in maar niet in het weekend. Maar okay. even terug te komen op wie organiseert dat nou allemaal. Hè? Ik vind dit moet gewoon een co-productie zijn. Dus iedereen die moet zich ook verantwoordelijk voelen, maar ook... zich erin vinden wat er georganiseerd wordt. En als stad wil ik graag gastheer zijn. Ik wil die stad graag laten zien. Ik wil graag na afloop van zo'n introductieweek iedereen zegt, goh, wat een aardig gemeentebestuur. Ja. En wat hebben ze ons veel laten zien. En hier wil ik mijn leven lang studeren en werken. En wat waren de broodjes lekker en juist, dat soort dingen, ja. Ik ben benieuwd, zijn het kroketten uit de muur? Want dat doe ik niet aan mee. Dan. Nou, in ieder geval, co-productie. Ik ben gastheer, mijn bestuur is gastheer van de stad. En wij gaan er alles aan doen om die introductieweken te doen slagen. Want het is voor ons iedereen goed. Nou, oké. Okay. Hartstikke bedankt. Wij wachten, tenminste als ik namens studenten mag spreken, wij wachten het gevolg af en zullen we... Oh, de uitnodiging, ja. Nou ja. En u wacht ook de uitnodiging af dan, van de student, denk ik. Nou, ik denk al iets eerder dat we nog weer een debat gaan organiseren. Misschien begin volgend jaar. En voor we het vergeten, ik wil niet de pauze imiteren. Maar ik ga wel zeggen, woonbedrijf bedankt voor de tent. Ja, en de gemeente heel hartelijk bedankt. En de gemeente universiteit bedankt. En de Fontys heel hartelijk bedankt. Allemaal een bijdrage geleverd aan deze avond. Want de studenten kunnen dat gewoon niet betalen. Hele aardige mensen zijn dat. Dus iedereen die de bijdrage heeft geleverd, die zijn we zeer erkentelijk. Ja. En op naar de volgende stap. En ik voeg er nog aan toe, en alle partijen, als u me daarvoor nodig hebt, dan ben ik er ook. Hartelijk dank voor uw komst.